Wat brengt een vrouw ertoe om een zeehondencrash te beginnen? 30 jaar geleden begon Leni van het Hart in haar achtertuin met een kleine tuil waar een buurman een zeehond kwam brengen en vroeg hem te verzorgen. Dat heeft ze gedaan en deze is uitgegroeid tot een ware passie. Ze heeft ondertussen een groot centrum opgezet waar ze educatie geeft aan kinderen, waar wetenschappers of leerlingwetenschappers vanuit de hele wereld onderzoek komen doen en waar ze de dieren weer beter maakt en terugbrengt naar hun natuurlijke habitat. We luisteren. Kijkers, we zitten hier in het kantoor van Leni het Hart. Leni het Hart is de oprichter van de zeehondencrash in Pieterburen. En we gaan eens met haar praten over het wel en wee van dit crash gebeuren hier. Welkom Leni in ons programma Vrouwenstemmen. Mijn eerste vraag aan jou is, hoe is dit alles ooit tot stand gekomen? Ja, nou, dat is best een heel ingewikkeld verhaal. Ik was helemaal niet van plan om iets met zeehonden te gaan doen. Mijn zoon was 4 jaar oud en toen dacht ik van kom, ik ga eens naar de school voor maatschappelijk werk, want dat had me altijd aangetrokken. Maar precies op het moment dat ik weer naar school wou, toen kwam een kennis van mij, die deed op hele kleine schaal zeehondenopvang in zijn eigen tuin. En die zei, Leni, kun je me helpen? Want zijn vrouw was overleden en hij kon het alleen niet aan. Ik zei, nou, ik wil je wel helpen, maar doe ik het in mijn eigen tuin. Nou, zegt hij, dus prima, dan leer ik je het wel en dan begin jij gewoon in je eigen tuin. Nou, zo is het begonnen. En toen kwam natuurlijk de eerste zeehond ook al zonder dat ik maar iets klaar had. Ik had nog geen bassins. Het was allemaal heel erg simpel. Dus de eerste zeehond kwam in een wastijl. Maar dat zit in mijn aard. Als je A zegt, moet je ook B zeggen. Dus ik ben heel goed in het improviseren. Ja. En zo ben ik met de eerste zeehond begonnen. Maar het kwam gewoon op mijn weg. Maar goed, dan heb je een zeehond in je tuin. Hè? We zitten hier, hoe ver van de Wadden vandaan? 2 kilometer, dus het is niet zo ver. Hemelsbreed is het 2 kilometer naar de Waddenzee. Maar je hoeft niet per se heel erg dicht bij de Waddenzee te wonen, want de dieren worden gevonden langs de kust. En dat kan bij de Dollard zijn, maar dat kan net zo goed in Zeeland zijn. Dus het maakt eigenlijk niet zoveel uit. Het is, ja, we zaten hier nu toevallig in Pieterburen en we zitten er nog altijd. Maar goed, dan krijg je zo'n zeehond binnen. Mijn vraag is dan gelijk, je weet niets, je bent geen bioloog, je krijgt zo'n zeehond. Wat is er eigenlijk aan de hand met zo'n zeehond? En van waaruit, vanuit welk stuk ga je zo'n dier dan gezond maken, klaarmaken om terug naar zijn eigen habitat te gaan? Hoe is het voor jou in zijn werk gegaan? Want je bent natuurlijk behoorlijk aan de studie gemoeten toch? Nou, ik ben altijd mensen tegengekomen die overal heel erg veel van afwisten. En je moet gewoon heel erg nieuwsgierig zijn, want je weet er zelf niks van. Alleen, ja, bepaalde basisdingen weet je. Maar verder, hoe een dier precies zelf leeft en wat je daaraan zou moeten doen, dat weet je niet. Maar gelukkig, de heer Wenzel, René Wenzel, die heeft me nog heel wat jaren kunnen vertellen hoe hij het heeft gedaan. En daarnaast ben ik gewoon begonnen met heel veel contacten te hebben met een ziekenhuis ook in Groningen. Want het zijn net kleine kinderen, de babyzeehonden, die hun moeder kwijt zijn. Die moet je gewoon eigenlijk net zo behandelen. En oudere zieke dieren, het ligt allemaal heel erg dicht bij elkaar. Dus je kunt gewoon uit de normale medische wereld en uit die van de diergeneeskunde, daar moet je gewoon een combinatie van maken. En dat hebben wij gedaan. Dus dan hoef je in wezen zelf daar, als je het maar kunt, verzamelen en dan in de praktijk brengen. En dat hebben we hier gedaan. Nou, over hoe lang ben je met dit bezig? Wanneer ben je begonnen? Hoe oud was je? Ja, ik ben nu 59. Ik word dit jaar 60. En het is 30 jaar geleden dat ik ben begonnen. Dus de eerste zeehond was ik 29 jaar toen ik de eerste zeehond kreeg. En ja, het is nu 30 jaar geleden en mijn zoon is nu 34. Nou hadden we het er straks even over de filosofie. Hè? Je hebt natuurlijk een hele filosofie over dit leven. Hè? Op dit moment wordt er gezegd in veel kranten, hoor je, er zijn genoeg zeehonden en het is allemaal niet meer nodig, zo'n zeehondencrash. Ik zeg dan altijd van, er bestaat ook nog zoiets als liefde, hè, voor het dier, de mens of alles wat zwak en verlaten is en wat hulp nodig heeft. Dus het maakt niet uit of het veel of weinig is. Nee. Nou, dat is het precies. Dat zeg ik dan ook. Je kunt ook wel zeggen, ja, we zijn met 16 miljoen Nederlanders. Jongens, we sluiten nu een gedeelte van de ziekenhuizen. Want het is gewoon onzin. We zijn met genoeg. Dus dan hoef je ze dan niet meer beter te maken. En dat is natuurlijk,
Dat zo zit de wereld niet in elkaar. En als je, zoals wij leven in ons land, zoals wij leven bij de Waddenzee, en wat voor invloeden er zijn op het leven van de zeehond, dat is een heel groot gedeelte, is dat veroorzaakt, de problemen voor de zeehond door ons. Mm-hmm. En als je kijkt naar Antarctica, of daar heb je geen zeehondenopvang. En ik was ook op de Galapagos, daar heb je geen zeehondenopvang, want daar heb je ook eigenlijk geen zieke dieren. En als eigenlijk heel weinig, maar hier, waarover, wat op elk plekje komt hier eigenlijk wel iemand aan land. Er is geen stukje land waar hier geen mensen komen. Dus wat dat betreft, die komen ook die zieke beesten tegen. En dan vind ik ook, er staat zelfs in de wet in Nederland, dat je een dier wat lijdt, mag je niet laten lijden. Dus, en ik vind gewoon dat dat onze verantwoordelijkheid is, die we op ons moeten nemen. En dat is heel simpel. En met ons gelukkig 50.000 donateurs. Ja, want even voor de alle duidelijkheid. Dit centrum is onafhankelijk. Het bestaat niet van de Nederlandse staat. Het krijgt geen geld. We nemen geen belastingcentjes van mensen die vinden dat dit weg moet. Dus dat is natuurlijk een heel prachtig punt. Dat vind ik ook heel uitzonderlijk, moet ik je zeggen, Leni. Dat jullie onafhankelijk gebleven zijn. En dat lukt. Ja, het lukt nog steeds om echt onafhankelijk te blijven. Ja, dat is ook wel een beetje een principe van ons. We willen gewoon dat ons werk gedragen wordt door een hele grote groep Nederlanders. Het moet draagvlak voor je werk zijn, vind ik sowieso. En dat is er ook, de 50.000 donateurs. En daarnaast zijn er heel veel kinderen die acties houden en die tekenen voor ons en die verkopen spulletjes voor ons. Dus er is met heel veel sponsoring en zeehonden kunnen geadopteerd worden, redden we ons ieder jaar, komen we precies weer rond. We hebben geen geld. Als we eens een keer ietsje erbij willen bouwen of zo, moeten we op de schooi. En als er een auto kapot is, moeten we ook ergens schooien om een nieuwe auto. Ja, nou, daar zijn we aan gewend. Daar is geen ruimte binnen onze exploitatie. Maar gewoon het heel goed zorgen voor de zeehonden en een stuk wetenschappelijk onderzoek wat we doen, dat lukt altijd gelukkig. Even terug naar de filosofie, want we zijn geskipt naar een aantal andere onderwerpen die even tussendoor kwamen vliegen. Jouw filosofie, wat is jouw filosofie? Want je hebt natuurlijk, ik zie, dit is een gigantisch bedrijf eigenlijk geworden. Het is groot, het is solide. Daar is heel veel hard werk voor verricht moeten worden. Het is onafhankelijk. Wat is jouw filosofie, Leni? Ja, mijn filosofie is dat als er iets in de problemen is, dan moet je het oppakken. En daarnaast vind ik ook dat je iedere mens die erbij betrokken is, die moet je ook in zijn waarde laten. Dus je moet de mensen die een zeehond vinden, maar ook de mensen die op het wat zijn. En dat zijn de vissers en dat zijn de oliemaatschappijen. Je moet met al deze mensen moet je gewoon blijven praten, want wij zijn met elkaar verantwoordelijk. We kunnen niet één aanwijzen dat we zeggen van jij bent schuldig aan die zeehondenproblemen. Nee, dat is gewoon niet zo. Dat is iets wat we met elkaar hebben. En ik vind ook dat we met elkaar die verantwoordelijkheid moeten nemen. En ons niet verschuilen achter van ja, maar ik heb die olie niet op zee laten lopen. Nee, maar wij willen wel dat die schepen varen en zo goedkoop mogelijk. Dus ik vind dat we echt je eigen verantwoordelijkheid moet nemen. En dat geldt voor kinderen ook al, dat geldt voor iedere Nederlander. Voor wat je doet. En je kunt alles veranderen als je dat wilt. Maar je moet niet zeggen van, ik ben er niet bij betrokken. Hij doet dat en ik heb er niks mee te maken. Nee, dat is niet waar. Jij bent er net zo goed schuldig aan als er iets misgaat in het milieu dan ieder ander. En ik denk dat moeten we ook aan de kinderen overbrengen. Ik zie dan bijvoorbeeld een auto die voor me rijdt en dan zie ik het raampje opengaan. Dan gooien ze de papier uit. Gelukkig stopte ze toen naast ons stoplicht. Ik het papiertje gauw uitgestapt, papiertje gepakt, het raampje getikt. Die mevrouw deed het raampje op. Ik zei, kijk, uw kind gooide dit uit het raam. Nou, ze zaten alle twee met zo'n rood hoofd. Nou, die doen het nooit weer. Maar ze denken blijkbaar dat de kaboutertjes achter je aankomen, die het weer opruimen. En dan denk ik van, ja, denk toch. Neem je eigen verantwoordelijkheid. Ruim op wat je laat vallen. En laat het niet over aan een ander. Zo kan ik gewoon niet denken. En ik vind ook dat je iedereen bij dit werk moet betrekken. Hè? Dat is ook mijn filosofie. Dat er een hele lage entree is. Dat iedereen ook gewoon kan komen. En iedereen kan zien dat wij eigenlijk vinden dat een beter milieu, dat begint echt bij jezelf en bij niemand anders. Welke kleur ben je politiek? Ben je GroenLinks?
Nou, op dit moment gezien die hele MKZ-crisis en wat daar allemaal gebeurt en wat ik zie wat er in de Kamer gebeurt, is het voor het eerst dat ik niet weet waar ik op zou moeten stemmen. En mijn moeder die zou zich onmiddellijk omkeren in het graf, want ik kom uit een heel rood nest. Maar als ik dan in het stemhokje sta, dan denk ik, mijn moeder die kijkt over de schouder mee of ik nog wel rood stem. Dat is echt waar, daar hou je echt iets van over. Die was heel fanatiek. Maar ik, op dit moment zou ik het niet weten. En ik vind dat er zo vreselijk veel dingen, toch qua normen en waarden, waar ik echt van schrik. MKZ, maar ook hoe mensen soms reageren op mensen uit andere culturen. Hè, hoe agressief en wat je daar allemaal in ziet gebeuren, daar schrik ik echt van. Wat vind je daar nou de basis, bijvoorbeeld het MKZ? Wat stoort je daar nou het meest aan? Is dat het hormonale gebeuren met dieren? Is dat de manier waarop dieren naar een slachtbank gebracht worden? Dus de niet-verbondenheid. Wat stoort jou het meest? Nou, het meeste wat mij stoort, ik ben ook vegetariër geworden, omdat ik vind dat we niet meer. Het is eigenlijk heel erg triest. De koeien en ook de varkens en de geiten, die hebben eigenlijk uitgekozen om met ons te gaan leven. Die hebben ons uitgekozen dat ze dachten van nou, wij gaan met de mensen leven. Dat hebben de zeehonden niet gedaan, die wisten wel beter. Maar die hebben ons echt uitgekozen. En dan moet je eens kijken hoe wij daar nu mee omgaan. Hoe we die dieren niet meer in hun waarde laten. En ik denk dat dat ook mijn filosofie is. Laat iedereen in zijn waarde, mens en dier. En dat doen we niet meer. En wat je nu dus ziet, als je ziet dat alleen maar om economische redenen er in geen 10 jaar is gevaccineerd. En dat ook, wat ik dan nog het ergste vind, dat er geen vrijheid is voor mensen die anders denken, die wel willen vaccineren en die hun dieren op deze manier niet kwijt willen. Ik heb zelf een koe, mijn koe heet Rosa. En ik ben nu eigenlijk heel ongerust, want ze is een beetje ziek. Maar ze heeft geen mond en klauw zich gelukkig, maar ze heeft iets anders. Ze is ook al 13 jaar. Maar ik wil beslissen over haar leven en ik wil niet dat er om economische redenen bepaald dat ze afgemaakt zou moeten worden. En ik, niet om geld. En ik denk dat dat ook mijn probleem is op dit moment in het hele gebeuren rondom het kiezen in de politiek. Ik denk dat er op dit moment naar alles wordt gekeken, wat brengt het op en hoeveel geld is het. En er wordt normen en waarden. Ik heb er op dit moment, denk ik, dat ik van nou, pas ik met zo'n soort wereld wel in Nederland? Ja, maar dat vraag ik me ook af. En ik ben 15 jaar jonger dan dat jij bent. Ik vraag me ook af, ik begrijp niet zo goed meer de laatste tijd, van waarom is het toch zo dat mensen geen binding meer hebben met bijvoorbeeld de dieren of hun leefwereld om hen heen. Ik vind dat onbegrijpelijk. Ik vind het onbegrijpelijk dat dat hart, dat gevoel van het hart wat uit het hart komt, dat aan het wegebben is. En dat vind ik zeer benauwend, moet ik je zeggen. Nou, ik denk dat het ook is. Maar dat niet alleen, maar dat speelt op dit moment ook voor mensen. Ik ben net in contact geweest vooral met daklozen en daar heb ik nog steeds contact mee. Maar als ik zie hoe we daar ook overheen lopen en dat je net doet of dat niet bestaat en dat dat in onze maatschappij kan, dat is, vind ik, net zo zorgelijk. Dat is precies hetzelfde. Ja. En dan denk ik ook van ja, ik moet nog steeds blijven vechten dat de mensen ook de zeehond in zijn waarde laten en dat er eerlijk naar gekeken wordt. Mijn gevoel is dat ik in die 30 jaar nog nooit zo voor het individu heb moeten vechten als op dit moment. De populatie, dat is iets dat. Wij zijn ook altijd bezig met wat is in het belang van de hele populatie. Hè? Wij doen wetenschappelijk onderzoek. Ieder jaar gaat het toch zeker een 400.000 gulden naar het wetenschappelijk onderzoek. Dus wij besteden heel veel geld aan studies om te kijken hoe staat het met de zeehond ervoor, hoe is het met zijn immuunsysteem, wat voor virussen vinden we. Dus we weten best heel erg veel en daarom weten we ook dat de kwaliteit van de zeehond is gewoon niet denderend. Maar dat er een paar meer zijn, dat er dus wordt afgemeten aan de hoeveelheid wat er is, of je geholpen mag worden of niet. En dat vind ik zo oneerlijk. Dus daar zal ik ook altijd tegen vechten, tegen die oneerlijkheid. Want zo zit het niet in elkaar. Als die zieke beesten dan verdwenen waren, is het prima.
Maar wij zullen ervoor moeten zorgen, en dat zal de zeehondencrash doen. Wij zullen ervoor zorgen dat er minder zeehonden ziek worden. Maar dat doen we niet door ze niet op te vangen of net te doen of ze er niet zijn. Maar we zullen ervoor zorgen dat de populatie weer zo gezond is dat ze gewoon niet meer er zijn. En dat is een oplossing. Maar niet, dat is de echte manier van het oplossen van een probleem. Maar niet om als een struisvogel de kop in het zand. Je doet maar net of die 200 doodzieke beesten er niet zijn. Dat lost het probleem van de zeehond niet op. Maar denk jij, wat ik mij een beetje afvraag, hè? Ik bedoel, we hebben net, jullie doen ook veel wetenschappelijk onderzoek, zeg je. Er wordt ontzettend veel wetenschappelijk onderzoek gedaan. En we weten ongelooflijk veel. En we hebben ontzettend veel informatie. Maar we doen er dus niets mee, klaarblijkelijk. Nou, iedereen past het aan wat hem in het economisch belang het beste uitkomt. En dan komen er nog een hoop emoties bij. Ik heb ook al wel gezegd, en ik ben echt voor wetenschappelijk onderzoek. Ik heb gezegd, als ik zeehond was en ik wist dat er geteld werd. 29 mei wordt er geloof ik weer geteld. Maar dan zou ik onmiddellijk onderduiken en ik liet me niet meer tellen. Want dat betekent of je wel of niet opgevangen mag worden. Dus natuurlijk, dat vind ik geen wetenschappelijk onderzoek meer in het belang van de zeehond. Goed, de hele zorg is een beetje op een vreemde manier bezig. Of het nou betreft voor een dier of een mens. Ik was gisteren eventjes bij de fysiotherapeut omdat ik een ischias heb. Toevallig, wegens een verkoudheid. En het wonderlijke is, ik loop dus naar de fysiotherapeut en zeg van, heeft u een ice pack voor me? Want ik heb zo'n pijn. Ze zegt, u kunt een afspraak maken. Ik zeg, ja zeker eind volgende week ergens. Ik zeg, maar ik heb nu pijn. Ja. Nu! Begrijp je? Ik kan er nu, kun je me nu een advies geven? Ja, maar ik zit echt vol met afspraken. Ik zeg, ik weet het lieverd. Als je stervende ligt bij het ziekenhuis, dan mag je ook nog 6 uur wachten voor. De zorg is niet meer, het is niet meer functioneel. Het heeft geen enkele verbinding meer met waar de realiteit ligt. Nou, dat is ook waar je het meeste zorgen over moet maken. En daarom ben toevallig ben ik dus met de daklozen in aanraking gekomen. Ja. En dan zie je ook dat er een gebouw is waar 16 bedden staan. En dat ze dan met 12 mensen toelaten, terwijl er 16 bedden staan, omdat ze dat maar met 2 mensen kunnen runnen. 12 en blijkbaar 16 niet. En ja, dan zeggen ze ook nog, die daklozen worden agressief. Ja, ik zou ook de ramen ingooien als ik wist dat er 16 bedden waren. En er blijven 4 buiten staan en die moeten buiten 's nachts in de kou slapen. Want er wordt ook niet gekeken waar kunnen ze heen of is er nog ergens een ander bed. Of een busje om ze ergens anders heen te brengen. Ze worden gewoon buiten gezet. Nou, en dan zeggen ze, ja, ze worden steeds agressiever. Ja, zou ik ook worden. Ik zou ook denken, ik gooi jullie de ramen in, krijg je wel. Want er staan 4 bedden leeg en ik moet nu, terwijl je 10 gulden hebt om naar binnen te komen. Dus ik kan me die agressie van die mensen helemaal voorstellen. En dat is voor mij ook iets wat ik dan ook vind, dat we eigenlijk met elkaar als Nederlanders met elkaar zouden moeten zeggen, jongens, iedereen werkt 2 weken per jaar gewoon in een of andere instelling voor niks. Gewoon vakantiewerk, zoals, maar vrijwilliger. Niet betaald. We hebben heel veel vrijwilligers, maar het is bijna allemaal betaald tegenwoordig. Alleen onze buitenlanders, die doen het echt nog echt om vrijwilliger hier te zijn. Maar in Nederland is het heel erg moeilijk om echt vrijwilligers te krijgen. Was het maar zo, dan zou het heel wat makkelijker zijn om de zeehondencrash te runnen. Want bijvoorbeeld in Amerika is een zeehondenopvang, daar hebben ze 1200 dieren per jaar. Dus daar zijn wij helemaal niks bij met onze 200. Maar daar hebben ze ook 400 vrijwilligers. Ja, dat zit ook in de buurt van San Francisco. Dus daar heb je natuurlijk ook een enorme stad waar je uit kunt putten. Maar een Amerikaan, ik ben helemaal niet voor het Amerikaanse systeem, maar ik denk die Amerikanen nemen dan toch wel een stukje verantwoordelijkheid van, jongens, ik ga toch als vrijwilliger een aantal weken per jaar ga ik me aanmelden. En dat is denk ik wat we hier in Nederland op dit moment ook missen. Er zijn nog veel vrijwilligers, maar je hoort van heel veel organisaties dat hard terugloopt. Maar wil je daarmee zeggen dat vrijwilliger, ik als vrijwilliger bijvoorbeeld, ik heb een zondag of 2 zondagen per maand, wil ik besteden of wil ik mijn tijd geven aan de zeehondencrash? Hoe ligt dat? Nou, dat kan. Dat zou prachtig zijn. Want dan zeggen we, nou, waar ligt je specialiteit? Misschien ben je wel heel goed in de tuin. Dan zeggen we, jij komt 2 dagen in de maand ons in die tuin werken. Of je zegt van, ik ben heel goed achter de computer. Dan zeggen we, jongens, we hebben dat en dat werk er nog liggen. We hebben 1 keer per jaar moeten we een robbenbulletin maken. Of 2 keer per jaar zelfs. Dus dan moet je teksten, er moeten gevouwen en ingepakt en noem maar op. Dat zijn allemaal dingen, dat zou door vrijwilligers gedaan kunnen worden. Maar ik zie wel
een lichtpuntje, want er zijn op het ogenblik best heel veel grote bedrijven die anders een personeelsfeest gingen houden en die nu geen personeelsfeest houden, maar gaan werken voor bepaalde instellingen. En ik heb al twee organisaties gehad. Twee hele grote organisaties. De ene club kwamen zelfs met meer dan 100 mensen. En die hebben allemaal dingen waar wij nooit aan toe komen, waar we ook geen geld voor hebben. Schilderen, gebouwen schilderen, allemaal zulke dingen. Ja, en dan voor de zeehonden is dat niet erg. Maar dat zijn juist die werkzaamheden die wij gewoon zelf er niet bij kunnen doen, omdat we daar geen geld voor hebben. Nou, dat doen ze dan. En dat is nu al een paar keer gebeurd. Dus het zijn bedrijven die met hun personeelsbestand, zeg maar, van 50 man of 100 man zeggen van, we hebben daarover gesproken, we gaan dat met z'n allen doen. We willen 6 uur of 8 uur van onze tijd geven. Ja, dat gebeurt. En dan komen ze een hele dag. En we hebben net de Lloyd & Toots gehad. En die deden het over de hele wereld. Dus die gingen op dezelfde dag over de hele wereld ging hun personeel vrijwilligerswerk doen. Het was heel leuk, want ik ben op dit moment bezig om toch taken af te stoten. Dus er was ook een bij, die had daar alle verstand van. Er was een of andere senior consultant. Het was ook de consultancy van het bedrijf. Nou, die heeft die hele dag met Menno, mijn collega, met mij gesproken van, hoe doe je dat nou het best? Hoe zet je dat op papier als je bepaalde taken gaat overhevelen van de een naar de ander? Nou, die zat er ook bij. Dus, en bij de, ook een keer eerder was er ook een club die maakte een managementplan. Dus allemaal van zulke dingen. Het is niet alleen schilderen, maar ook dat ze dan hun kennis ter beschikking stellen. En dat is natuurlijk voor ons, zulke mensen zijn onbetaalbaar voor ons. Spreek jij nou ook met zo'n directeur van tevoren als ze dit willen komen doen en hun hele filosofie erachter of wat voor waarden en normen dit bedrijf heeft? Nou, we kennen natuurlijk altijd het bedrijf. Ik heb een hele goede medewerkster, Simone, en die heeft altijd de contacten en dan, wij zijn altijd direct enthousiast. Want je moet gewoon, ook, of ze moeten natuurlijk, ja, het maakt niks uit wat voor bedrijf het is. Ieder bedrijf die dit bedenkt is gewoon, die zijn goed bezig. Die denken ook aan andere dingen. En dan moet je dat gewoon accepteren. Zij passen zich. Ja, en honoreren. Dat is ook heel erg belangrijk. Want dat betekent dat ze het volgende keer weer doen. En ik heb wel gehad. Ik heb eens een keer gehad. Toen kreeg ik een auto aangeboden. Ik stond nummer 3 op de lijst. Er was een auto. Dat was een goedkope met katalysator. Was iets heel goeds mee, er was iets nieuws. En toen had Nijpels, die kreeg die aangeboden van de Volkswagen. En toen zei Nijpels, nou, we zoeken een goede instelling daarvoor. En ze waren ook bij ons gekomen. Maar ik was direct zo enthousiast. Ik zeg, het past de wasman, ik heb alles al geprobeerd. Toen zegt hij, mevrouw, doe nou maar rustig, want u staat helemaal niet op nummer 1. Maar wij eindigden wel op 1. Want de andere organisaties, die wilden liever op de bakfiets. En de andere, die had geen plekje waar die in de garage kon. Dan denk ik van, jongens, je bent toch hartstikke gek. Ze willen je zo'n auto, moest ik hem ook op dak parkeren. Maar die auto, die kwam, dat snap ik dan niet. Hè? Dat er zulke argumenten gebruikt kunnen worden. Maar dan denk ik altijd dat zij vastgesubsidieerde is. Stellingen die niet zo op de centen zitten als wij. Wij zitten er gewoon bovenop. Leni, even terug te komen nog op dat wetenschappelijk onderzoek. Wat voor onderzoek wordt er op dit moment gedaan en hoe wordt dat gedaan? Nou, wij hebben dus een wetenschappelijke afdeling, maar die wordt helemaal gerund door professor Osterhaus op de Erasmus Universiteit. Het is zijn afdeling en wij betalen. Er werken op dit moment 3 medewerkers. Eén is patholoog en 2 zijn aan het promoveren. 1 doet alle secties en die 2 zijn aan het promoveren op virussen. Want onze grootste kennis zit in infectieziekten. En vooral in virologie. Virussen weten we gewoon heel veel van. Al sinds 1984 zijn we met dat wetenschappelijk onderzoek begonnen onder leiding van professor Osterhaus. En dat gaat nog steeds door. En er zijn al 4 medewerkers, zijn al gepromoveerd, die hebben hun proefschrift geschreven. En 3 komen er nu weer aan. Mm-hmm. En dan als die weer klaar zijn, dan komen er weer nieuwe jonge mensen die de kans krijgen om een proefschrift te schrijven. Over zeehonden en alle bedreigingen rondom de zeehond. En dan vooral op infectieziekten en dan vooral op virussen. Want dat is toch het grootste probleem. Dat zie je over de hele wereld. Dat hebben we gezien in de Kaspische Zee. Dat was de grote sterfte. Het was een virus. Mauritanië was een sterfte. Het waren virussen. En zo gaat dat overal. Baikal, Nederland zelf, Europa. En wordt het dan in verband gebracht met giften, vergiften die in de zee komen? Of door middel van het water en lucht verontreinigd raken? Nou, we hebben dus 2 proefschriften zijn geschreven over wat
de vervuiling doet op het immuunsysteem bij zeehonden. Dat is een heel groot onderzoek geweest. En daaruit is gewoon heel duidelijk bewezen dat de vervuiling is van invloed op het immuunsysteem bij zeehonden. Dus alle gifstoffen die op de een of andere manier in de Waddenzee terechtkomen en uiteindelijk in de zeehond, zijn van invloed op de weerstand. En dat betekent dat hij minder goed kan vechten tegen virussen en bacteriën en parasieten, noem maar op. En dat, daarom hebben wij ook zoveel zieke dieren. En de laatste tijd is dat gewoon nog heel erg verergerd. Dus of er nu iets meer bij is, we zien nu wel heel veel dieren met heel veel parasieten. Dat daar nog weer iets is. En daar gaan we op dit moment ook naar kijken, om te kijken in welke vissen eten de zeehonden. En waar zitten die parasieten dan vooral in? En hoe dat allemaal met elkaar in verband kan worden gebracht. Dat is een onderzoek waar we nu net mee zijn begonnen. En dan kijken, we hebben alle magen altijd bewaard van de zeehonden. Dus we zijn nu aan het kijken, wat hebben ze de laatste jaren in de Waddenzee gegeten? En wat is daar ook verschil in? Er is alleen nog maar een onderzoek gedaan in 1927 hier in de Waddenzee. Nou schijnt de populatie van zeehonden vermeerderd te zijn, hoorde ik laatst ergens. Ja, er zijn meer zeehonden dan in 1988. Toen was er een hele grote sterfte. Toen waren er nog 350 over. En nu zijn er zo rond de 3000 waargenomen. Maar sommigen zeggen, ja, als je 3000 waarneemt, dan tel je 30%. Niet de ander zegt 5% en de derde zegt 10%. Ik zeg, het is net een wonderbaarlijke vermenigvuldiging van de zeehond op het wat. Maar wij houden het bij de waarneming die je ziet bij laagwater op de zandbank. En dan zijn er zo rond de 3000 in de zomer alleen maar. Hè. In de winter gaan ze onmiddellijk weer naar de Noordzee. Maar vroeger waren er waarschijnlijk veel meer. Waren er wel 10.000 tot 15.000 zeehonden in de Waddenzee. Dus of het er nou, maar wie bepaalt ook, wie, zijn er veel of zijn er weinig? Niemand weet eigenlijk hoe groot de populatie ooit is geweest. Nog even een laatste onderwerp wat veel vrouwen zal boeien. Je bent een vrouw, je hebt dit toch in 30 jaar tijd van de grond getrokken. Je bent onafhankelijk. Wat is jouw drijfkracht? Wat is jouw stamina, jouw vuur? Nou, ik denk dat ik als kind de totale vrijheid heb gekregen om te doen wat ik wou. En er heeft zich nooit ergens iemand zo erg om bekommerd. Dus ik ben eigenlijk, zeg ik wel, ik ben niet opgevoed. Maar ik ben in een enorme vrijheid opgevoed. Want er was gewoon geen tijd voor mij. Ik was als laatste in een gezin met 5 jongens. Ik was een meisje als laatste. Ik kwam heel ver achter mijn oudste broer aan. 23 jaar. Dus, maar er gebeurde heel veel in de familie. Mijn vader had kanker en een tante werd ziek en een schoonzuster en een neefje had iets. Het was allemaal vreselijk. Een broer van mij was ongeneeslijk ziek. Dus de hele familie was constant bezig en ik had alle vrijheid om te doen wat ik wou. En ik heb nooit in huis eigenlijk gespeeld. Ik heb altijd bij sloten gespeeld en bij de dijk gescharreld. Dus ik heb een enorme vrijheid gehad. Dus, en ik denk dat het is. En mijn moeder maakte zich ook nooit ergens druk over. Ja, of ik dan met mijn broekspijpen vol met kastanjes thuis kwam. Daar had ik mijn lange broek ook niet meer aan. En daar liep ik dan mee met beide broekspijpen vol met kastanjes. Dan had ik in plaats van zo'n klein broekje, had ik nog zo'n broek. Terwijl we geen rode centen hadden. We hadden het niet rijk. Maar ach, ja, nou, mijn moeder maakte zich daar niet zo druk over. Ik had ze verzameld, dus dat was het belangrijkste. En de salamanders die door het huis heen kropen, of de duiven die door het huis heen vlogen. Mijn moeder maakte zich nergens druk over. Dus. Heb jij enige vorm van contact met de inheemse bevolkingsgroep? Want je hebt ook wat gereisd over de wereld, neem ik aan, om te kijken hoe of wat. Wat is jouw verbinding daarmee? Nou, ik heb heel veel landen bezocht. En mijn petekind is Petit Leni, die woont in Mauritanië. En die is ook echt naar mij genoemd, ja, in Afrika. Afrika ligt tussen Senegal en Marokko. En daar zijn ook monniksrobben. En daar, als je hier aan de wanden hangen ook overal foto's van de tekeningen die kinderen gemaakt hebben voor mij in Mauritanië. En daar werkten we voor de monniksrobben. Maar ik vind dat je in zo'n land, waar geen kwaliteit van de gezondheidszorg is voor kinderen, kun je niet met een of andere chic opvangcentrum beginnen. Dus wij zijn daar ook in de gezondheidszorg gegaan. En nu wordt dat helemaal gerund door Mauritanië. Dus we hebben alleen maar een heel klein beetje geholpen. Even een aanzet geven.
Maar mijn kleine Leni, die komt iedere zomer, komt ze hier. En ik hou gewoon van het land ook. En ja, ik heb gereisd, Galapagos en Uruguay. En ja, ik voel me altijd overal direct thuis. En dat lijkt dan ook net, dat zeggen de mensen ook, ik ben altijd direct familie. Mm. Dus we hebben de mensen van de Galapagos, wij zijn daar geweest en nu zijn ze hier geweest. En we zeggen ook, ja, het is net of we thuis komen, we zijn gewoon familie. En je moet je heel erg goed, ik probeer altijd zo, dat zij moeten eigenlijk, wil je heel goed kunnen samenwerken en dat geldt voor alles wat je doet, moet jij je kunnen verplaatsen in wat die andere wil, moet jij kunnen begrijpen waarom dat die iets wil en zij moeten ook proberen te begrijpen waarom dat ik iets wil. En als je op die manier met elkaar omgaat, dan bereik je ook heel veel. Maar als je dat niet doet, dat je gewoon maar ieder aan zijn kant blijft en niet probeert te begrijpen waarom dat een ander zo denkt, ja, dan gaat dat niet goed. En ik heb in Mauritanië ook, ja, dat is gewoon mijn familie, zeg ik altijd. En er zijn ja, mensen die blank zijn, de Arabieren, de Moren. En er zijn mensen die zwart zijn. Kleine Leni is heel zwart. En ja, dat maakt voor mij niks uit. Voor mij is iedereen gelijk en het maakt niet uit wat je bij geboorte bent of zo. Ik vind niet dat ik meer respect heb voor iemand die blijkbaar met heel veel geld of een of andere titel of wat dan ook, heb ik niet meer respect voor als dat voor ieder ander. Je moet het gewoon door je werk, moet je laten zien wat je bent en hoe je houding. En daar heb ik dan respect voor als mensen zichzelf zijn. Maar niet als mensen zich voorstaan op iets wat ze gewoon eigenlijk ja, per ongeluk hebben gekregen. Daar ben ik heel strikt in. Voor mij is iedereen gelijk. En ja, dat is heerlijk. En dat wordt ook geaccepteerd door de mensen. En dat merken ze ook in Mauritanië. Daar heb ik net zo goed contact met de eerste minister als met de mensen die lopen te bedelen. Ik heb een van mijn grote vrienden op het vliegveld. Dus dat is echt heel leuk. Ja, dus dat is een van de belangrijkste dingen die ik heb. Nou, we hadden het er straks even over het belang van voor allochtonen, andere culturen die zich in ons land hebben gevestigd, om zich wat meer bewust te worden van de natuur. Wat vind jij daar eigenlijk van? Nou, ik vind dat wij alle vormen die hier nu op dit moment van culturen die hier zijn, dat ze ook moeten proberen te begrijpen waarom dat wij dingen. Ik, als ik hier kijk wat ik op bezoek krijg, zijn het weinig allochtonen. En ik denk dat het heel goed zou zijn als we daar meer contact mee hadden. Ik denk ook dat ik heel graag een project zou willen doen op een school in Amsterdam, waar alleen maar allochtonen zijn. Om die eens een heel project met nog een school te doen, waar dus dan alleen maar blanke kinderen tussen haakjes zijn. Om te kijken van hoe is de natuur in hun land, waar zij vandaan komen. En dat zou je zoiets als Mauritanië, Senegal, Marokko kunnen nemen van hoe gaan ze daarom met de natuur? Waar houden ze daarvan? En dan ook naar onze natuur brengen. Nou, daarom doen wij dit. Dat je dus gaat, dat wij kunnen inzien uit wat voor culturen zij komen, waar zij, wat voor natuur, hoe ze daarmee omgingen. Want dan kun je elkaar ook beter begrijpen. Mm-hmm. En uiteindelijk hebben zij natuurlijk ook rechten om te zeggen, hoe zal Nederland er in de toekomst uitzien? Mm-hmm. En ik denk dat je dan met elkaar moet gaan samenwerken en niet gewoon hun er niet bij betrekken. En ik denk dat ze heel erg erbij betrokken moeten worden bij hoe ja, zo'n dag, als ik dan op een of andere dag kom waar alles, waar biologische groenten en ja, dan denk ik van daar horen ze ook te zijn. Een hele milieudag. Mm-hmm. Ja, daar zouden ze ook bij betrokken moeten worden. En dat kun je alleen maar beginnen door op de scholen ermee te beginnen. Nou, voor de kijkers die uit andere culturen komen, worden vriendelijk verzocht vrouwen om je eens met Leni te verbinden en te kijken of er eventueel iets gedaan kan worden. Jij toch graag, toch? Ja, onmiddellijk. En ze kunnen vrijwilliger worden. En ja, ik zou dat juist heel graag willen. Ik zou graag ook eens op scholen. We kunnen er ook over vertellen. We kunnen projecten doen met boekjes. En ja, er zijn zoveel spreekbeurten. Ik heb pas een kindje heeft een spreekbeurt gehouden. En dat meisje kwam uit Iran. En toen schreef ze, ja, ik moet iets bijzonders meenemen naar school. Toen zei ze, nou, als ik nou kom. Ja, zegt ze, wat brengt dat dan voor bijzonders? En dat vind ik dan heerlijk. Ik zeg, nou, vraag het maar. Dus toen was het helemaal commotie op school. Dus ik ben naar die school geweest.
Maar ze deed het zo leuk. Ze had zo'n leuk verhaal. En ik wist niet dat ze oorspronkelijk uit Iran kwam. Maar ze nam een doosje mee. En ik ben ook in Iran geweest. Dus toen zei ik, dat ken ik. Ik zei, dat komt. Ik heb ook eens een keer zoiets gezien in Iran. Ja, zegt ze, daar komen ze vandaan. Dus dat passen. Of Irak kwam ze vandaan. Maar dat ligt natuurlijk, ligt dicht bij elkaar. Dus dat was echt, ik weet hoe het daar gaat en ja, hoe de wetten daar zijn. Dat kun je elkaar heel goed. Ik vond het zo leuk, ze had zo'n prachtige spreekbeurt. Dus, ja, en dan luister ik gewoon en ik vertel er nog iets bij. Maar we kunnen zelf ook komen. Maar ik vind het leukst als de kinderen zelf iets doen. De praktische vrouw die ik ben, als vrouwen, mannen, kinderen. Amsterdam is ver weg, het is toch 2,5 uur. Stel je voor, je wil eens een weekend, wil je je tijd geven. Hè? Een tijd is kostbaar. Alle tijd is kostbaar. En hoe zit het met, is er eventueel een mogelijkheid dat mensen hier kunnen blijven een nachtje ergens? Is er een slaapmogelijkheid bijvoorbeeld? Ja, de vrijwilligers die hier komen, die zijn altijd intern. Ze hebben kosten en inwoning voor niks. Alleen de reiskosten moeten ze zelf betalen. Maar kosten en inwoning is voor niks. Ze wonen hier op de crèche. En ze moeten zelf koken. En hoeveel te meer cultuur, hoeveel te lekkerder eten we. Dus wat dat betreft, ik zie nu, we hebben dus nu 2 Amerikanen, zag ik, en een Griek. Nou, die Amerikanen, dat is niks. Dat wordt niet lekker, maar die Grieken, dat zie ik wel zitten. En er komt geloof ik nog weer een Japanse mevrouw uit Japan, die komt nog weer voor ons koken. Nou, dat is heerlijk, daar zitten we helemaal te smikkelen hier. Dus wat dat betreft, wat betekent als je hier werkt in de praktijk, moet je ook wel mee koken. Dus dan zeggen we altijd, jongens, lekker, we eten weer over de grens. Heerlijk. Dankjewel, Leni. Graag gedaan.